Min trillend, handen, min trillen day handen, min trillen day handen, telefoon bina, liet vallen. Op het kleine, gebarsten scherm, in kerstcadeau van mijn zoon, André van vorig jaar, stonden woorden die leken te zijn geschreven met ijs. Daaronder stond de naam van Bruna als een rede handtekening op een emotionele doodvonnis. Op mijn 88, na een leven lang gewijd aan mijn gezin, na zoveel offers en onvoorwaardelijke liefde, zo zag mijn schoondochter mij, dus een last, die moest worden weggewerkt. Ik voelde mijn borst samentrekken, niet voor het eerst door mijn leeftijd, maar door een andere diepere pijn. Het voelde alsof iemand een ijskoud mes recht in mijn hart had gestoken. Mijn ogen, al wazig door de staar, vulden zich met tranen die ik niet kon bedwingen. De stilte van mijn eenvoudige huisje op het platteland leek het echoen van die vervloekte woorden te versterken. Je hebt lang genoeg geleefd, alsof mijn bestaan een rekening was, die was verlopen, en termijn die was afgelopen. Ik legde mijn telefoon op de salontafel, naast de ingeleesde foto waarop ik Daniel vasthoud toen hij nog maar 2 jaar oud was. Op die foto glinsterden zijn oogjes, terwijl hij mij aankeek met de pure liefde die alleen een kind kan tonen. Hoe zijn we hier terechtgekomen? Hoe kon de jongen, die vroeger huilend in mijn armen rende met een gesaafde knie, nu toelaten dat zijn vrouw me zo'n wrede boodschap stuurde? De maandagmiddag sleepte zich langzaam voorbij achter het raam van de woonkamer. Ik was alleen, zoals altijd. André was zondag langsgekomen om boodschappen te brengen, maar ons gesprek was kort geweest. Hij had het altijd druk, altijd bezig met zijn werk, met zijn eigen kinderen. Ik begreep het, maar miste toch de tijd dat hij gewoon naast me kwam zitten om te praten. Daniel, nou ja, Daniel belde nauwelijks. Zijn bezoeken waren steeds zeldzamer geworden en als hij kwam, leek hij ongeduldig, alsof hij een onaangename verplichting nakwam. Maar laten we teruggaan naar het begin, want om de vreedheid van dat bericht te begrijpen, moet je de reis kennen die me hierheen heeft gebracht. Ik trouwde jong, op mijn 19e, met Robert, een goede man die werkte als automonteur in de garage van zijn familie. We waren arm, maar gelukkig. Ons huis was klein, slechts 3 kamers, maar het stond altijd vol met gelach en dromen. André werd geboren toen ik 21 was, en Daniel 3 jaar later. Ik herinner me nog dat ik elk van hen voor het eerst vasthield, dat overweldigende gevoel van liefde, dat alleen een moeder kent, terwijl ik in stilte beloofde alles te doen om hen te beschermen en hen een beter leven te geven dan het mijne. Robert werkte van 7 uur 's ochtends tot 6 uur 's avonds, en ik zorgde voor de jongens terwijl ik erbij naaide. Mijn vingers waren vaak kapot van al het naaigerij op de singernaaienmachine, die ik van mijn moeder had geërfd, maar elke steek was gemaakt met liefde, denkend aan de melk die ik kon kopen, aan hun schoolboeken, aan medicijnen als ze ziek waren. 'S Avonds, nadat de kinderen sliepen, veegde en boende ik nog de vloer, bereidde ik de kleding voor de volgende dag voor, en als ik nog energie over had, ging ik bij Robert zitten om onze Sarische middelen te plannen. De jongens groeiden op met veel zorg. Ik stond om 5 uur 's ochtends op om het ontbijt klaar te maken, hun schoolkleding te controleren, hun haar te kammen en ervoor te zorgen dat ze een lunchpakketje hadden. Als ze ziek waren, bracht ik nachten door aan hun bed, hun temperatuur opnemen, koude compressen aanleggen, gebeden en slaapliedjes fluisteren. André was altijd aanhankelijker, meer gehecht aan mij. Hij hielp me met de huishoudelijke taken en zat graag naast mij, terwijl ik naaide, vertellend over zijn klasgenoten, over zijn dromen voor de toekomst. Daniel was meer gereserveerd, onafhankelijker, maar ik hield evenveel van hem. Toen André 15 en Daniel 12 was, kreeg Robert pijn op de borst. De diagnose was een klap in het gezicht, ernstige hartproblemen. Hij had dure medicijnen en rust nodig, wat betekende minder werk en minder geld. Ik nam meer naaiwerk aan, tot laat in de nacht. Mijn ogen brandden, mijn rug deed zeer, maar ik kon niet stoppen. Ik was nu de kostwinner van het gezin. Robert overleed toen Daniel 16 was. De hartaanval was plotseling en verwoestend. Ik herinner mij dat ik in het ziekenhuis was, zijn koude hand vasthoudend, terwijl de artsen de apparaten uitzetten. Op dat moment voelde ik dat een deel van mij met hem stierf. Maar toen ik naar mijn zoons keek, zag ik hun angstige en verloren gezichten,
en ik wist dat ik me niet aan de pijn kon overgeven. Ze hadden me meer dan ooit nodig. Alleen met 2 tieners nam ik nog meer naaiwerk aan. Ik naaide uniformen voor scholen, jurken voor feesten, repareerde kleding. Mijn zinger draaide bijna 20 uur per dag. Ik sliep 3-4 uur per nacht, maar stond altijd vroeg op om het ontbijt voor de jongens klaar te maken. Glimlachte altijd als ze van school kwamen en had altijd een warme maaltijd voor hen klaarstaan. André begon een bijbaantje om te helpen, maar ik stond erop dat hun studie voorrang had. Jullie krijgen een beter leven dan ik, zei ik. Jullie gaan studeren en beroep uitoefenen. Jullie zullen niet alleen van jullie handen moeten leven. Daniel was een goede leerling, maar ook rebelleriger. Soms kwam hij laat thuis, soms rook ik sigaretten in zijn kleren. Als ik hem ermee confronteerde, ontplofte hij: je bent niet mijn vader, hou op met me te controleren. Zijn woorden deden pijn, maar ik slikte mijn verdriet weg en bleef hem met dezelfde toewijding verzorgen. De jaren verstreken. André studeerde af in bedrijfskunde en kreeg een goede baan. Daniel studeerde lichamelijke opvoeding en werd docent. Ik bleef doornaaien, zelfs met mijn door artritis misvormde vingers, zelfs met mijn steeds zwakker wordende ogen. Maar het zien van mijn volwassen, onafhankelijke zoons gaf me een voldoening die alle pijn goed maakte. André trouwde met Lisbeth, een lief meisje dat me altijd met veel warmte behandelde. Ze gaven me 2 prachtige kleinkinderen, die mijn leven met elk bezoek verlichtten. Daniel deed er langer over om te trouwen, maar toen hij Anouk ontmoette, leek hij zijn soulmate te hebben gevonden. Ze was mooi, spraakzaam en had marketing gestudeerd. Tijdens hun huwelijksreis naaide ik 3 weken achter elkaar om genoeg geld bij elkaar te sparen voor mijn bijdrage aan het feest. Mijn vingers bloedden, maar ik glimlachte bij de gedachte aan het geluk van mijn zoon. In het begin was Anouk beleefd tegenover mij, niet zo liefdevol als Lisbeth, maar wel respectvol. Zij en Daniel kwamen op zondag lunchen en ik bereidde zijn lievelingsgerechten, uren in de keuken om alles perfect te laten zijn. Anouk prees mijn eten, maar altijd op een afstandelijke manier, alsof ze een sociaal protocol volgde. De verandering begon subtiel. De bezoeken werden minder frequent. Daniel begon ongeduldig te worden als ik een verhaal vertelde, of als ik wat langer over het lopen deed. Anouk begon opmerkingen te maken over hoe oud het huis was, over hoe beter het zou zijn als ik naar een plek met meer voorzieningen zou gaan. Aanvankelijk dacht ik dat ze zich zorgen maakte om mijn veiligheid, mijn hoge leeftijd. Maar naarmate de maanden verstreken, werden de opmerkingen directer, vreder. Mevrouw de Vries, bent u niet bang om alleen te wonen? Zou het niet praktischer zijn om dit huis te verkopen en naar een kleinere woning te gaan? Tegenwoordig zijn verzorgingshuizen erg goed, kent u erin? De vragen werden altijd vergezeld van een valse glimlach die haar ogen niet bereikte. Daniel stond haar nooit tegen. Als ik probeerde van onderwerp te wisselen of uit te leggen dat het goed met me ging, dat ik in mijn huis wilde blijven, schudde hij alleen zijn hoofd en zei: moeder Anouk heeft gelijk, je zou erover na moeten denken. Die woorden deden meer pijn dan welke fysieke pijn ik ooit had gevoeld. De bezoeken werden nog zeldzamer. Soms gingen er 2 maanden voorbij, zonder dat Daniel langskwam. Als ik belde was hij altijd druk: moeder, ik bel je later terug. Maar hij belde nooit terug. Anouk nam de telefoon op met een steeds ongeduldiger toon. Mevrouw de Vries, Daniel werkt. Daniel kan nu niet praten. Ik voelde me steeds eenzamer. Mijn zicht verslechterde, mijn benen werden zwakker, en ik begon te begrijpen dat ik een last voor hen werd. Maar toch bleef ik hopen. Ik bleef geloven dat de liefde die ik gedurende zoveel jaren had geplant nog ergens in het hart van mijn zoon bestond. Het ziekenhuis was een wervelwind van activiteiten. Onderzoeken, röntgenfoto's, artsen die de kamer in en uit liepen. Ze ontdekten dat ik mijn dijbeen had gebroken en dat ik geopereerd moest worden. Maar belangrijker nog, ze ontdekten dat ik ondervoed uitgedroogd was en een gevaarlijk hoge bloeddruk had. Hoe lang bent u alleen geweest? Vroeg dokter Annelies, een vrouw van middelbare leeftijd met vriendelijke ogen. Wanneer heeft iemand van uw familie voor het laatst uw gezondheid gecontroleerd? Ik wist geen antwoord te geven. André was de vorige zondag langsgekomen, maar ons gesprek was kort geweest.
Daniel, nou ja, Daniel was bijna 2 maanden niet geweest. Wat er de volgende dagen in het ziekenhuis gebeurde, verraste me volledig. Anouk had het nieuws van mijn opname verspreid, en er begonnen onverwachte bezoekers te komen. Mevrouw Jansen, mijn buurvrouw van 20 jaar, kwam langs met een zelfgemaakte maaltijd en tranen in haar ogen. Elsa, waarom vertelde je me niet dat je in nood verkeerde? Ik had je geholpen. Er kwamen oud-leerlingen die ik tientallen jaren geleden had geholpen met bijles. Er kwamen naaisters die hun vak bij mij hadden geleerd. Er kwamen mensen die ik me niet meer herinnerde, maar die zich een gebaar van vriendelijkheid van mij herinnerden. En to en verscheen Pieter de Vrissie, mijn eerste vriendje, die verlegen jongeman, die mij liefdesbriefjes stuurde toen we 17 waren. Ik had hem meer dan 50 jaar niet gezien, sinds voor mijn huwelijk met Robert. Nu was hij er, 75 jaar oud, met wit haar, rimpels op een gezicht dat nog steeds bekend was, en bosmargrieten vasthoudend, mijn favoriete bloemen, en hij herinnerde zich dat nog. Elsa, zei hij, en zijn stem trilde van emotie. Ik hoorde via de lokale krant over je situatie. Ik ben zo snel mogelijk gekomen. Ik ontdekte dat Pieter was getrouwd, 5 jaar geleden weduwnaar was geworden, en zich altijd had afgevraagd wat er met mij was gebeurd. Ik ben je nooit vergeten, bekende hij, mijn hand vasthoudend met de voorzichtigheid van iemand die iets kostbaars niet wil breken. Al die jaren heb ik mij altijd afgevraagd of je gelukkig was, of het goed met je ging. Ons gesprek duurde uren. We praten over het verleden, over de wegen die onze levens hadden genomen, over de kinderen die we hadden grootgebracht, de echtgenoten die we hadden verloren. Het was surrealistisch om daar in dat ziekenhuisbed te liggen en een connectie te herontdekken, waarvan ik dacht dat die voor altijd verloren was. Ondertussen had het verhaal van Anouk's bericht zich over de stad verspreid. Anouk had, zoals beloofd, mijn verhaal op haar online kanaal gedeeld, waarbij ze natuurlijk namen en details weghaalde die de betrokken personen direct konden identificeren. Maar in een kleine stad, als de onze verspreidde de informatie zich snel. De titel van de post was pakkend. Je hebt lang genoeg geleefd, de zin die een golf van solidariteit veroorzaakte. Het verslag raakte duizenden mensen. De reacties vermenigvuldigden zich. Dit is onacceptabel. Hoe kan een schoondochter haar schoonmoeder zo behandelen? Waar zijn de kinderen van deze vrouw? We moeten onze ouderen meer waarderen. De repercussie bereikte de oren van Daniel en Anouk, die werden opgeroepen om verantwoording af te leggen bij het Openbaar Ministerie. Ik hoorde het via André, die zichtbaar van streek het ziekenhuis binnenkwam. Moeder, waarom vertelde je me niets over het bericht? Vroeg hij. En voor het eerst in jaren zag ik tranen in zijn ogen. Waarom vertelde je me niet dat je dit meemaakte? Ik probeerde uit te leggen dat ik geen problemen wilde creëren tussen de broers en zussen, dat ik hoopte dat de dingen vanzelf zouden oplossen. Maar André was onconsolable. Ik had het moeten merken. Ik had vaker op bezoek moeten komen. Ik had beter op moeten letten. Lisbeth, zijn vrouw, hield mijn andere hand vast. Mevrouw de Vrissies, vanaf nu gaat dit veranderen. U zult niet meer alleen zijn. Maar de confrontatie die alles zou veranderen, moest nog komen. Daniel en Anouk verschenen uiteindelijk op donderdag in het ziekenhuis. Niet uit bezorgdheid of liefde. Ze kwamen omdat de situatie hen volledig was ontsnapt. Officier van justitie mevrouw de Vries had hen opgeroepen voor de zitting, en nu moesten ze zadebeperking plegen. Toen Daniel de kamer binnenkwam, herkende ik hem bijna niet. Zijn ogen waren afwijkend, zijn gezicht gespannen. Anouk volgde hem, met de uitdrukking van iemand die gedwongen werd om er te zijn. Moeder, zei Daniel. Maar zijn stem klonk mechanisch. Ik hoorde dat je gewond bent geraakt. Ik probeerde te glimlachen, zoals ik altijd deed als hij kwam. Zoontje, wat fijn dat je er bent. Ik miste je. Anouk bleef bij de deur staan, alsof ze elk moment kon vertrekken. Haar kleding was duur, haar tas een merkartikel. Ik dacht aan al het naaiwerk dat ik had gedaan om hun bruiloft te helpen betalen, en alle zondagen dat ik hun lievelingsgerechten had gekookt. Moeder, vervolgde Daniel,
duidelijk ingestudeerd. We moeten het over jouw situatie hebben. Je kunt niet langer alleen in dat huis blijven. Het is gevaarlijk. Zoontje, ik weet dat het een ongeluk was, maar het is niet alleen het ongeluk, viel Anouk hem brusk onderbreken. Het is alles. U wordt seniel. U kunt niet meer voor uzelf zorgen. Dit is een probleem voor iedereen. De stilte die volgde was oorverdovend. Marina, die naast me zat, stond langzaam op. Peter, die even koffie was gaan halen, kwam precies op dat moment terug en was getuige van de hele scène. Probleem, herhaalde Marina, haar stem laag maar vol verontwaardiging. U noemt mevrouw de Vries een probleem. Wie bent u om zich ermee te bemoeien? Repliceerde Anouk, dit is familiezaken. Familie, deed Peter een stap naar voren. Familie is wie zorgt, wie beschermt, wie waardeert. Jullie hebben deze buitengewone vrouw veranderd in een last. Jullie zouden je moeten schamen. Daniel barstte uiteindelijk uit. Jullie weten van niets. Jullie weten niet hoe het is om hiermee om te gaan. Ze belt steeds, klaagt steeds, heeft altijd iets nodig. Dit, wees Marina naar mij. U verwijst naar uw moeder als dit. Op dat moment viel het masker volledig af. Anouk, haar zelfbeheersing volledig kwijt, schreeuwde, ja, precies, ze heeft lang genoeg geleefd, ze heeft gedaan wat ze moest doen. Nu is ze alleen maar een last en kost ze geld, dat voor belangrijkere dingen gebruikt zou kunnen worden. De stilte die volgde was absoluut. Zelfs de geluiden van het ziekenhuis leken te stoppen. Daniel keek zijn vrouw met afschuw aan, eindelijk begrijpend wat ze had gezegd. Marina begon te huilen. Peter balde zijn vuisten, en ik voelde iets dat ik al heel lang niet meer had gevoeld. Kracht, ik stond op in bed, de pijn in mijn hoofd negerend, en keek Anouk recht in de ogen. Toen ik sprak, klonk mijn stem helder en vastberaden, zonder het trillen van ouderdom of onzekerheid. Je hebt gelijk, Anouk. Ik heb te lang geleefd om onrespect te accepteren. Ik heb te lang geleefd om toe te staan dat mijn liefde wordt veranderd in een verplichting. Ik heb te lang geleefd om te zwijgen, terwijl iemand besluit wanneer mijn leven geen waarde meer heeft. Ze probeerde me te onderbreken, maar ik ging door. Ik heb deze man grootgebracht. Wees ik naar Daniel, met mijn handen, met mijn zweet, met mijn liefde. Ik heb slapeloze nachten doorgebracht. Toen hij koorts had, ik heb genaaid tot mijn vingers bloedden om zijn studie te betalen. Ik heb gewerkt tot mijn ogen moe waren, zodat hij een beter leven kon hebben. En nu zeg jij dat ik te lang heb geleefd. Daniel probeerde te spreken. Moeder, mijn stem was harder dan ik had verwacht. Niet nu, nu ga jij mij aanhoren. Jij gaf mij het leven, Daniel, maar ik gaf jou veel meer dan dat. Ik gaf je mijn jaren, mijn dromen, mijn gezondheid. En als je dat vandaag de dag een last vindt, dan heb ik inderdaad te lang geleefd voor jou. Ik keek Anouk opnieuw aan, maar ik heb niet te lang geleefd om gelukkig te zijn. Ik heb niet te lang geleefd om gerespecteerd te worden. En ik heb zeker niet te lang geleefd om te beslissen dat ik jullie niet langer in mijn leven wil. De transformatie was onmiddellijk. Daniel begon te huilen en probeerde dichter bij het bed te komen. Moeder, alstublieft, ik bedoelde het niet. Ga weg, zei ik vastberaden. Jullie allebei, ga weg en kom nooit meer terug. Mevrouw de Vries, probeerde Anouk een laatste poging. U bent overstuur door de medicijnen. Ga weg, schreeuwde ik, en deze keer keken zelfs de verpleegkundigen op de gang in onze richting. Nadat ze weg waren, stortte ik in. Ik huilde alle tranen die ik jarenlang had opgehouden. Ik huilde van teleurstelling, verraad, eenzaamheid. Maar ik huilde ook van opluchting. Voor het eerst in lange tijd had ik mijzelf verdedigd. Ik had nee gezegd. Ik had mijn waardigheid gekozen. Marina omarmde mij. Peter hield mijn hand vast. En daar in die ziekenhuiskamer, omringd door mensen die echt om me gaven, begon ik te begrijpen dat het misschien niet het einde was, maar een nieuw begin. De zitting bij het Openbaar Ministerie vond 3 weken later plaats. Ik was al ontslagen uit het ziekenhuis, maar ik was niet teruggekeerd naar mijn oude huis. De campagne die door Marina was gestart, had een indrukwekkende mobilisatie in de stad veroorzaakt.
Mensen die ik niet kende hadden zich georganiseerd om een aangepast huis voor mijn behoeften te vinden, met hellingbanen, beugels en vooral dagelijkse hulp. Tijdens de zitting zat André naast mij. Hij had publiekelijk niet alleen de fysieke zorg voor mij op zich genomen, maar ook de genegenheid die ik verdiende. Mevrouw de officier, zei hij tegen de officier van justitie, mijn moeder is een heldin. Ze heeft 2 kinderen alleen grootgebracht, haar hele leven gewerkt, nooit om meer gevraagd dan liefde en respect. Als mijn broer dat niet kan zien, dan is dat zijn probleem, niet het hare. Daniel en Anouk leken kleiner in die kamer. Hij had mij na ons gesprek in het ziekenhuis verschillende keren proberen te bereiken, maar ik was standvastig gebleven. Ik wilde geen contact meer. Anouk leek op haar beurt niet tevreden met de gevolgen van haar daden. Officier van justitie, mevrouw de Vries was terecht. Emotionele verwaarlozing van ouderen is een misdrijf. Emotionele dwang ook. De boodschap die u Anouk heeft overgebracht, is emotionele mishandeling van een kwetsbare persoon. De uitspraak was duidelijk. Anouk kreeg een contactverbod en mocht zich niet meer in mijn buurt begeven. Daniel werd veroordeeld tot het betalen van alimentatie voor mijn verzorging en tot een jaar onbetaalde arbeid in een verzorgingstehuis. Misschien leert hij zo, zei de rechter, het belang van ouderen in onze samenleving te waarderen. Vandaag, op mijn 69-jarige leeftijd, zit ik in de tuin van mijn nieuwe huis naast Peter. Hij komt elke dag, soms met poëzieboeken, soms alleen maar met zijn stille gezelschap. We hebben samen de liefde herontdekt, die we voor altijd verloren dachten te hebben. Het is niet de gepassioneerde liefde van toen we 17 waren, maar iets rikpers, diepers gebouwd op het besef dat tijd kostbaar is en doorgebracht moet worden met wie echt belangrijk is. Marina blijft mijn officiële verzorger, maar ze is veel meer dan dat geworden, de dochter in hart en nieren die het lot me heeft geschonken. Ze helpt me brieven te schrijven aan anderen die in soortgelijke situaties verkeren. Ze heeft mijn verhaal omgetoverd tot een steunpunt voor kwetsbare ouderen. André komt elk weekend met Lisbeth en de kleinkinderen. Onze gesprekken zijn nu anders, dieper. Hij vraagt mij om raad, vertelt over zijn angsten en hoop, en ik merk dat hij mij eindelijk niet alleen als de moeder ziet, die hem heeft opgevoed, maar als de wijze vrouw die het leven van mij heeft gemaakt. Daniel heeft een paar keer geprobeerd contact te herstellen. Hij stuurde brieven, vroeg André om te bemiddelen, probeerde zelfs persoonlijk langs te komen. Maar ik ben standvastig gebleven, niet uit boosheid of wraak, maar omdat ik heb geleerd dat vergeven niet automatisch betekent dat je samen moet blijven leven. Ik heb geleerd dat ik hem van een afstand het goede kan wensen, zonder mijzelf opnieuw bloot te stellen aan zijn vreedheid. Anouks bericht dat mijn emotionele einde had moeten zijn, werd het begin van een nieuw leven. Die 14 wrede woorden weerklonken, veel verder dan ons gezin. Ze leidden tot discussies, veranderden perspectieven, wekten gewetens. Ze werden een waarschuwingskreet voor een samenleving die haar ouderen afdankt als waardeloze objecten. Ik heb niet te lang geleefd. Ik heb lang genoeg geleefd om te begrijpen dat waardigheid niet te koop is. Ik heb lang genoeg geleefd om te ontdekken dat ware liefde bestaat en gevonden kan worden, zelfs als je denkt dat het te laat is. Ik heb lang genoeg geleefd om te leren dat onze leeftijd onze waarde niet bepaalt, dat onze fysieke kwetsbaarheid onze emotionele kracht niet teniet doet. Elke ochtend als ik mijn ogen open en de zon door mijn slaapkamerraam zie schijnen, dank ik ervoor dat ik hier ben. Niet alleen levend, maar levende. Niet alleen bestaand, maar gewaardeerd, gerespecteerd, bemind. Peter kust mij op mijn voorhoofd en fluistert, goedemorgen, mijn liefste, en ik lach wetende dat er nog veel te leven, veel te leren en veel te beminnen valt. Marina komt elke dag langs, soms alleen maar voor een kop koffie samen, soms om mij te helpen met de post die ik nog steeds krijg van mensen die door mijn verhaal zijn geraakt. Ze vertelde mij dat de video met mijn verhaal al meer dan 500.000 keer is bekeken, wat duizenden reacties opleverde van kinderen die hun ouders belden, van kleinkinderen die vergeten grootouders gingen bezoeken, van een samenleving
die eindelijk begon na te denken over hoe ze omgaat met degenen die haar hebben voortgebracht. Mevrouw de Vries, zei ze gisteren, terwijl we de bloemen water gaven, die Peter in de voortuin heeft geplant. U heeft veel meer levens gered dan u denkt, niet alleen uw eigen. En dat klopt. Ik heb geleerd dat onze pijn, wanneer ze wordt omgezet in een doel, paden voor anderen kan verlichten. Dat ons verhaal, wanneer het met moed wordt verteld, slapende gewetens kan wekken. Dat onze weerstand, wanneer ze met waardigheid wordt uitgeoefend, cycli van disrespect en verlating kan doorbreken. 's Middags, als de zon begint te ondergaan, zit ik op het balkon met Peter en kijken we naar de kinderen in de buurt, die op straat spelen. Sommigen stoppen om mee te groeten, anderen brengen tekeningen die ze op school hebben gemaakt. Een van hen, de kleine Sophie van 6 jaar, vraagt altijd: Oma de Vries, gaat u vandaag een verhaaltje vertellen? En ik vertel. Ik vertel over dappere prinsessen die draken hebben verslagen, over vieën die tranen in sterren veranderden, over koninkrijken waar de wijsheid van de ouderen de meest waardevolle schat was. Maar tussen de regels van elk verhaal leer ik over respect, over liefde, over het belang van het waarderen van elke fase van het leven. Peter luistert naar mijn verhalen met hetzelfde enthousiasme als de kinderen. Je was altijd al een vertelster, zei hij vorige week. Ik herinner me toen we jong waren. Je had al dat talent om simpele situaties in iets magisch te veranderen. Het is vreemd om te denken dat het 69 jaar duurde voordat ik ontdekte dat ik nog zoveel te bieden had aan de wereld. Jarenlang definieerde ik mezelf alleen maar als moeder, als weduwe, als naaister. Nu begrijp ik dat ik veel meer ben. Ik ben een overlever, ik ben een strijdster, ik ben een bron van wijsheid, ik ben een voorbeeld van waardigheid. Het huis waar ik nu woon, bruist van het leven. André bracht een schommelstoel mee die van zijn schoonmoeder was. Lisbeth plantte een kruidentuin in het kokenraam. Marina plaatste een boekenkast met boeken van grote schrijvers, die ik altijd al wilde lezen, maar nooit de tijd voor had. Peter bracht een gitaar mee, die hij op zondagmiddag bespeelt, met melodieën die me terugbrengen naar onze jeugd. Vorige week kreeg ik een brief van een 85-jarige vrouw uit Amsterdam. Ze schreef met een trillende maar vastberaden hand: Mevrouw de Vries, uw verhaal gaf me de moed om met mijn kinderen te praten over hoe ik me verlaten voelde. Nu komen ze elke week langs, en mijn jongste kleindochter slaapt nu elke zaterdag bij mij. Dank u wel dat u me leerde dat het nooit te laat is om respect te eisen. Dergelijke brieven komen bijna dagelijks binnen. Marina helpt mij ze allemaal te beantwoorden. We hebben een kleine online ondersteuningsgroep opgezet voor ouderen die te maken hebben met verlating door hun familie. Ik had nooit gedacht dat ik op mijn 69-jarige leeftijd een computer zou gebruiken, deel zou nemen aan videogesprekken, mensen zou helpen die ik nooit persoonlijk heb ontmoet, maar die de pijn van afwijzing en de kracht van overwinning met mij delen. Dr. Jan, de geriater die mij begeleidt, zegt altijd dat mijn fysieke herstel verbazingwekkend is. Mevrouw de Vries, ik heb veel patiënten gezien met soortgelijke fracturen als de uwe die nooit meer goed konden lopen. Maar u bent nu beter dan voor het ongeval. En ik weet waarom. Het is niet alleen de fysiotherapie, niet alleen de medicijnen. Het is het gevoel van doel dat weer in mijn leven is teruggekeerd. Het is weten dat ik elke dag wakker word met een missie. Volledig leven, intens liefhebben en de wereld laten zien dat leeftijd slechts een getal is, wanneer het hart nog steeds vol overtuiging klopt. Gisteravond, terwijl Peter en ik van de veranda naar de zonsondergang keken, pakte hij mijn hand en zei: Elsa, weet je, jij hebt me laten ontdekken dat het leven zoveel keer opnieuw kan beginnen als nodig is. Ik keek hem aan, naar die man die het lot weer in mijn leven bracht, toen ik hem het meest nodig had, en antwoordde: Peter, jij hebt me eraan herinnerd dat ware liefde geen houdbaarheidsdatum heeft. En dat twee mensen geluk kunnen vinden, zelfs als de hele wereld zegt dat het al te laat is. Soms, als ik 's ochtends alleen ben, pak ik mijn telefoon, dezelfde waar ik dat vreselijke bericht op ontving, en lees ik de vele lieve berichten die ik nu dagelijks krijg. Berichten van kleinkinderen
die hun grootouders weer bezoeken, van kinderen die om vergeving vragen voor jaren van verwaarlozing, van verzorgers die geïnspireerd zijn geraakt door het verhaal van Marina om hun patiënten met meer liefde te behandelen. Het bericht van Anouk blijft opgeslagen. Niet uit masochisme, maar als herinnering aan waar ik was en waar ik nu ben. Je hebt lang genoeg geleefd, laat ons met rust. Tegenwoordig als ik die woorden lees, lach ik, want ik heb ontdekt dat het antwoord niet is om te verdedigen hoeveel ik al heb geleefd, maar om te laten zien hoeveel ik nog wil leven. Nee, ik heb niet te lang geleefd, ik heb precies zo lang geleefd als nodig was om hier te komen, om deze lessen te leren, om deze vrouw te worden. Ik heb genoeg geleefd om te begrijpen dat onze leeftijd geen excuus is om weggegooid te worden, maar een bewijs dat ons het recht geeft om respect te eisen. Ik heb genoeg geleefd om te ontdekken dat het einde van een cyclus het begin kan zijn van een nog betekenisvollere. En zo, op deze zondagmiddag, terwijl de geur van de maïsbroodtaart, die ik heb gebakken voor het bezoek van mijn kleinkinderen, door het huis hangt, terwijl Peter zijn gitaar in de woonkamer stemt en Marina de kaarten sorteert, die deze week zijn aangekomen, begrijp ik dat mijn echte verhaal pas begint. Want niemand, nooit heeft te lang geleefd, zolang hij nog kan liefhebben, leren, inspireren en veranderen. Niemand heeft te lang geleefd, zolang hij nog verhalen te vertellen heeft, handen uit kan steken, harten kan raken. Niemand heeft te lang geleefd, zolang hij nog een voorbeeld kan zijn van waardigheid, kracht en hoop. Ik ben Elsa, ik ben 69 jaar en ik begin pas echt te leven.